Nou, we zijn hier op het terrein van VVA Aalsmeer. En hier zie je de voormalige kantine. En het is de bedoeling dat dat de komende jaren het onderkomen wordt van het buurthuis Hoornmeer. Die gaan verhuizen uit de Roerdomplaan. En het is de bedoeling dat zij hier hun intrek gaan nemen. Als we dan doorlopen, dan komen we op het voormalige hoofdveld van VVA. En daar gaat een fusieschool komen. De voorbereidingen daarvoor zijn in volle gang. En het schoolplein van die fusieschool, dat wordt een heel bijzonder schoolplein. Dat wordt een avonturenspeeltuin. Dus niet de klassieke tegels, het betonwerk, maar echt een natuurspeeltuin die ook na schooltijd voor kinderen gebruikt kan worden om te spelen. Nou, daar rechts van mij zie je de Zwarte Weg. En het is de bedoeling dat langs de Zwarte Weg straks woningen ontwikkeld gaan worden voor jongeren en voor starters. De plannen daarvoor, daar gaan we binnenkort ook mee aan de slag. Met die functie, dus het wonen, de school en de oude kantine van VVA, heb ik eigenlijk alles verteld wat al bekend is. De rest van het VVA-terrein, daar hebben we nog helemaal geen concrete plannen voor. Dus kom op 26 september en praat mee.